je zegt goed, dat je gelijk hand opsteekt en zegt, nou is dat eigenlijk wel zo, want ik heb gelezen dat. Dat is misschien een beetje snel, maar houd je dus vooral niet in met vragen stellen. Zorg ook even dat je telefoon verbinding heeft met de wifi van Neushoorn. Verbind hem even, want jullie hebben straks je telefoon nodig om aan het begin, want dan houden we even een soort publieksenquête. We hebben een paar vragen, dus maak alvast even verbinding met het Neushoorn-netwerk. Je kan gewoon via wifi en dan moet je eventjes, je kan verzinnen wat je wil hoor. Hoe moet dat? Niet via WhatsApp. Dat moet, ja dat moet. Vooral jij moet dat vooral. Want jij moet het goede voorbeeld geven. Dus van harte welkom allemaal, mijn naam is Jacques de Boer. Straks gaan we nog een keer voorstellen en een keer uitleggen, et cetera. Ik deed dit nu even in het Nederlands, maar als je uit je Fries praat en je wordt eigenlijk Fries kwartier, is natuurlijk ook geen enkel probleem. Engels, ook net, dat jullie dus al je toch gehoord. En wat fijn dat je het dan doet. En trouwens, tijdens het programma komen ze hier gewoon los bij het dienblad. Ze komen gewoon langs met het dienblad. Dus je kan gewoon aan tafel je drinken bestellen. Nou, is dat niet fijn? Ja, dat is ontzettend fijn. Nou, eerst maar even de muziek aan. Ik heb wel toespoelen. Ja, goejoen allejaar. Meestal in een sale, goejoen. Meestal op een stream, Facebook of via de Omroep-app, goejoen. Welkom. Welkom allemaal. Ja, jullie waren net heel gezellig aan het kletsen. Nu is het in één keer doodstil. Ik had een speld horen vallen. Vanavond hebben we het over. Nou, goedenavond, kom binnen, zoek een lekker plekje. God Loves Fags hebben we het genoemd. Nou, we liepen gelijk al
tegen problemen aan, want Facebook vond dat het niet gepromoot mocht worden. Dus net werd de stream er nog afgekikt, dus we hebben het God Loves F*GS gemaakt. Ja, ze zien het als een scheldwoord en niet als een trotswoord. Genoeg om over te praten dus. En thuis kun je mij praten. In Facebook kun je vragen stellen, een opmerking maken, maar de vraag is misschien nog wel beter. En dat we een goede vraag vinden, komt hij hier op het scherm en dan kunnen we een van onze gasten vragen. Dus doe dat vooral. En ik, meest initieel mensen in de zaal, stellen ook gerust een vraag. Het kan zijn dat er Fries wordt gesproken. Als u geen Fries verstaat, kijk iemand aan die er Fries uitziet en vraag dan gewoon even, waar gaat dit over? Het kan wezen, en die koers is vrij grut, dat er Hollands praat wordt. Dus dat je Friesen binnen die geen Hollands verstaan, zeg dan gewoon even in oren die er Hollands uitshot en vreeg je waar het ook gaat. Want bij IPNUP mag je praten wat je wil, bij IPNUP mag je praten wat je wil. Zolang ik het maar kan verstaan. Zou u in de zaal en Jim ek thuis even de mobiel pakken willen, of de tablet? Want ik kan even een lieds onderzoekje doen. Jim kan het jesjen. Je kunt hier zien. Ga naar menti.com en gebruik dan de code 146567. Menti.com, u ziet het hier op het scherm staan. Ik voel me net even een weerman nu. Menti.com 146567. Daar zijn daar 4 vragen. En de eerste vraag is, geloof je in God? Nou, laten we even wachten tot u ingelogd bent. Hier zien we het aantal en daar zien we de mensen die ingelogd zijn. Kijk eens. Dat gaat nu gelijk op. Dat gaat erg gelijk op. Volgende vraag mag u alvast beantwoorden, maar we gaan eerst even naar deze kijken. Het is ja of nee. Nog weinig afvalligen. Oh, kijk, daar komen de mensen die zijn gestopt met geloven. Goed. Eens even een vraag aan de zaal. Wie heeft er ja ingevuld? Steek eens de hand op. Kijk eens aan. Wie ben je? Ik ben Mirka Antolovic. En over welke God hebben we het? Hebben we het over Allah? Hebben we het over de God uit de Bijbel? Hebben we het over welke God hebben we het? Mijn God. Nou ja, God uit de Bijbel. En wat voor stroming hoor je bij? Rooms-katholiek. Rooms-katholiek, kijk eens aan. Nou, zijn er nog meer ja's? Waren er nog meer ja's? Waar waren die? Want dit was er 1. Ja, die zijn natuurlijk al bang dat ik op je afkom. Dat kan niet, jongens. Er waren 14 ja's. Dan moet je er ook voor durven uitkomen. Niemand meer? Interessant. Mensen zetten zich altijd uit. Wie had nee ingevuld? Of nee, wie had niet meer ingevuld? Nou, ga daar even kijken. Oké, de niet meer komt van jou. Hoe heet je? John. Ja, John. Wat is er gebeurd? Nou, officieel ben ik katholiek geboren, opgevoed, zeg maar. En dan kom je naar Friesland en dan krijg je een vriend en die komt uit Jehovah-nest, zeg maar. En nou, die hebben het een beetje verpest voor mij. Dus toen je Jehovah's erin kwamen, ging bij jou het katholicisme ook eruit? Ja, officieel heb ik me nooit uitgeschreven uit het katholieke, zeg maar. Maar ja, ik geloof in God, nee. En dat heeft ermee te maken hoe jullie relatie werd behandeld door mensen van de kerk? Hoe mensen elkaar behandelen die gelovig zijn. Ja. Zijn er nog meer niet meer? Dus was er nog een niet meer ergens hier in de zaal? Ja, hier. Wie hebben we hier? Boris Kroes. Wat is met jou gebeurd? Nou, ik ben ook vroeger heel gereformeerd opgevoed. Hoe gereformeerd? Ja, gewoon gereformeerd, zeg maar. Protestant. Ja, en op een gegeven moment dan raak je het wel kwijt. Het heeft ook te maken met wat me overkomen is, zeg maar. Kan je dat kort omschrijven? Ja, we hebben 2 gehandicapte kinderen gekregen. En dat ging allemaal toch een andere kant op dan het geloof voorhanden was, ja. En was dat jouw teleurstelling, dat je gehandicapte kinderen kreeg? Of was het iets anders? Dat was een teleurstelling, ja. Dus om daar nou iets met geloof in te kunnen doen, nee, dat zag ik niet zitten. Nee. Nou, bedankt voor je antwoord. We gaan naar de volgende vraag. Die hebben sommige mensen misschien al beantwoord. Mag je die ook op het scherm zien? Ja, het was echt al die letters. Maar ben je LGBTQ? Ik hoop dat we niet nog een letter zijn vergeten. Eens even kijken. Nou, dan gaat. Ik ben wel benieuwd. Van wie is de zoiets? Oké, vertel eens. Jouw naam is? Mijn naam is Margreet en ik ben Margreet. Dus ik ben lesbisch, maar dat definieert niet wie ik ben. Dus daarom heb ik zoiets aangegeven. Kijk, dat is een hele interessante. Is er nog een zoiets?
Ja, u kunt uw antwoord niet meer terugnemen. Nou, ja en nee is vrij duidelijk. Hè? Dus daar is ook niet echt, hoef ik ook niet te vragen, weet u het wel zeker. We gaan even naar de volgende vraag. Gaan gays naar de hemel? Kijk eens, daar komen de antwoorden binnen. Dat is een open vraag. Eens even kijken. Als ze willen, van wie is die? Kijk eens aan. Nou, wie hebben we hier? Ik ben Femke Molenaar. En hoe bedoel je als ze willen? Nou, ik denk dat iedereen vrij is om naar de hemel te willen als ze willen dat die bestaat. En als ze er naartoe willen. Oké, dus je zegt, als je denkt dat die bestaat, dan kan je er ook naartoe. Ja. Eens even zien. Even kijken hoor. Er bestaat geen hel, dat is interessant. Wie heeft dan die ingevuld? Kijk. Want dan zou natuurlijk het vervolg kunnen zijn, dus iedereen gaat naar de hemel omdat er geen hel is. Oh ja, heb ik het antwoord al verklapt. Maar wie hebben we hier? Robert-Jan, ik zit vanavond ook op het podium, maar ik geloof dus niet in de hel. Met als gevolg dat iedereen naar de hemel gaat. Ja, Dus we hoeven niet meer ons best te doen. ik weet niet of het erom gaat om naar de hemel of de hel te gaan hier op het aarde. Dus we moeten altijd ons best doen, maar niet om uiteindelijk in de hemel te komen. Kijk eens aan, heel interessant. Wellicht gaan we daar zo meteen over doorpraten. En dan is nog even kijken, eentje. Als ze goede mensen zijn, wie heeft dat ingevuld? Oké, Tovik. Nou, Tovik, leg eens uit. Nou ja, ik bedoel, het deurbeleid van de hemel en de hel is... Nou ja, wie goed is, die komt erin en wie slecht is, die gaat naar de hel. Dus ze moeten net als hetero's, zeg maar, gelijk behandeld worden. Dus dan komen ze erin als ze goed zijn. Goed, nou, daar gaan we vast zo meteen verder over praten. Interessant. Nou, naar de laatste vraag even die er was. Kijk, wat een tekst. Waarom zouden religies gays moeten accepteren? En nou, dit gaat zo snel, ik kan me niet eens focussen. Eens even zien. Liefde van God, wie had dat ingevuld? Dat zal weer iemand thuis zijn geweest of iemand die bang is voor deze microfoon. Omdat iedereen gelijk is, dat is een paar keer ingevuld. Wie heeft dat? Zijn daar mensen? Kijk eens. Wie hebben we hier? Ik ben Marielle. Ben je religieus zelf? Nee, ik ben niet religieus. Maar toch zeg je van, omdat iedereen gelijk is, zouden religies dat moeten accepteren. Kan je dat uitleggen? Ja, nou ja, ik vind gewoon dat ieder mens gewoon recht heeft op gewoon een rechtvaardige behandeling. Dus ja, dan maakt het niet uit waar je op valt, denk ik. En als nou zo'n religie zegt, ja, maar dat hebben wij niet zo afgesproken met elkaar onderling. Ja, dat is wel een lastige inderdaad. Maar ja, dat soort religies, dat vind ik ook heel moeilijk te beoordelen, zeg maar, omdat ik het zelf er niet mee eens ben. Maar ja, een religie is een religie, maar ja, ik ben het daar niet mee eens. Ik ben het er niet mee eens. Jij vindt als je een religie bent, moet je iedereen ook nemen zoals hij is. Eens even kijken. Ja, er staat ook deze en zijn onderdanen. Dat is vast ook iemand thuis geweest, of niet? Ja, goed. Hartelijk bedankt alvast voor deze korte medewerking onder het onderzoekje. Ook Meesken Thuis, bedankt dat je mij die en haar. We gaan met verschillende zeer interessante gasten vanavond verder praten. We hebben jullie nu allemaal vragen gesteld. Andersom mogen de vragen natuurlijk ook. En drink gerust gezellig door en fluister met elkaar en heb het erover. Dat kan allemaal prima. Ik wil graag Ishet Hussein naar voren vragen. Ishet, dankjewel. Even een applausje. Leg maar kaartjes. Hoi Ishet. Neem lekker plaats. Zo. Welkom. Dankjewel. Heb je een goede reis gehad hier naartoe? Ja, even me settelen in deze stoel. Dus, Ja, hoe meer je met je kont naar achteren zit, hoe rechter op je zit. Ja, even kijken hoe ik dit ga doen. Ja. Dus even de boel verbouwen. Zit je zo lekker? Ja. Mooi, goed zo. Ja, ik heb zelf al het last dat ik achteruit ga en mijn buik heel erg omhoog komt. Ja. Maar jij bent veel slanker dan ik ben. Ishet Hussein, we hebben je uitgenodigd omdat jij bij verschillende organisaties hard aan het werk bent. Zou je die even kunnen noemen welke dat zijn? Ja hoor, wij hebben sinds een jaar een stichting opgericht. Stichting Prisma Groep. Dus dat is een stichting voor biculturele en of islamitische LHBTQI+. En we doen meerdere projecten voor deze doelgroep. En ook voor de bredere doelgroep. Dus eigenlijk voor allerlei soorten mensen. Ja. En in die groep allerlei soorten mensen, hoe zou je jezelf definiëren en omschrijven?
even inkomen hoor. Dus even wennen dat ik hier zit. Ja. Hoe zou ik mezelf omschrijven? Ik ben Pakistaans, ik ben Nederlands, moslim, genderfluïde, ergens in dat spectrum van het mens zijn. Dus ik ben eigenlijk alles en tegelijkertijd niets. Dus Nou, toch fijn dat je hier helemaal zit, van top tot teen. Jullie club en stichting en in jouw werk richt je heel erg op mensen met een biculturele achtergrond. ja. Die ook bij LHB, nou, als ik het even gay mag noemen, laat het gay noemen. Omdat ik al die letters niet uit mijn hoofd steeds weet. Waarom is er zo'n organisatie als die van jullie nodig? Het is nodig omdat wij het heel erg belangrijk vinden om andere mensen te leren kennen. Want toen ik jonger was, had ik een beetje het idee dat ik de enige was. Want je voelt je al anders in dit land. Tenminste, ik voelde me anders. Ik voelde me niet wit, wat ik ook niet ben natuurlijk. Anders. En toen kwam er ook nog bij dat ik op jongens val. En toen had ik zoiets van, alsof het nog niet ingewikkeld genoeg was, moest dit er ook nog eens bij komen. Dus dat was even een, wat was dat? En het was heel mooi, want ik vond één jongen heel leuk, dus het was eigenlijk gewoon heel prettig. En het was ook heel meteen duidelijk, want de Franse knappe lerares vond ik niet mooi. Dus ik had zoiets van, oké. En ik had tegelijkertijd zoiets van, wat ingewikkeld, want mijn familie die heeft andere verwachtingen en de cultuur en de meerderheid is hetero, dat weet je dan toch, zelfs op jonge leeftijd. Maar ik had zoiets van, Allah die heeft me blijkbaar zo gemaakt. Dus ik had er niet echt een worsteling mee met mijn geloof. Nee, ik had dat niet echt. Dus je voelt je heel eenzaam en je wilt andere mensen leren kennen. En eigenlijk ben ik soort van alles gaan doen wat ik zelf heb gemist in die tijd. Dus, wat miste jij? Ja, dus eigenlijk vooral lotgenotencontact, empowerment, dat je jezelf kan zijn, dat je al je identiteit samen kan beleven, maar ook afzonderlijk, dat je heel erg fluïde bent, dat je, I don't know, dat er, is er een vraag? Nee, volgens mij een korte aanwijzing van de cameraman dat er iemand voor stond. Ja, dat allemaal, ja. En de laatste 2 jaar ook natuurlijk, omdat er veel meer vluchtelingen bij zijn gekomen ten tijde van de vluchtelingencrisis. Hebben jullie steeds meer te maken ook met mensen met een vluchtelingachtergrond die bij jullie komen? Hoe weten ze jullie te vinden? Goeie vraag. Ja, ze weten ons te vinden door onder andere vrienden die bij ons komen. Ook door psychologen, door maatschappelijk werkers. Maar eigenlijk door ons brede netwerk. En ook omdat we ook naar organisaties gaan waar bijvoorbeeld mensen actief zijn voor uitgeprocedeerde asielzoekers. Dus die verwijzen mensen dan ook door naar ons. En het is inderdaad, de afgelopen 2 jaar is er een hele grote toename van queer vluchtelingen die ons ook weten te vinden. Ja. En kan je nog een verhaal herinneren van mensen die op die manier bij jullie zijn gekomen, wat op jou veel indruk heeft gemaakt? Nou ja, ik moet zeggen dat eigenlijk alle verhalen heel veel indruk maken. Want iedereen, wij mensen zijn gewoon zo gelaagd. Dus iedere keer leer je mensen weer op een nieuwe manier kennen en op een andere manier. Er gebeurt zoveel in onze levens. Ik zeg altijd, onze levens zijn heel erg rijk en ook heel erg ingewikkeld. Dus ik kan soms zelf onze levens amper bijhouden, want we zien gewoon heel veel. Omdat wij bij zoveel culturen thuis horen, zie je gewoon heel veel zie je gewoon superveel bij mensen. En ik moet zeggen, er zijn zoveel mooie verhalen. Maar wat ik eigenlijk het mooiste vind, is dat mensen opbloeien. Dat als ze anderen leren kennen, dus niet alleen mij, maar ook gewoon het grotere team en het lotgenotencontact, waar we meestal met 30 tot 50 personen zijn. Dat je mensen letterlijk ziet opbloeien, opengaan en gelukkiger zijn enzovoorts, ja. En behalve dat jullie dus zeg maar met open armen klaarstaan om als lotgenoten ze te ontmoeten, wat doen jullie nog meer om ze te helpen? We doen ook hulpverlening. Dat is dus 1-op-1 gesprekken. En we kijken dan op welke manier wij hun kunnen helpen. Maar hun is dus ook onszelf, want wij zijn zelf ook onderdeel van de doelgroep.
Dus we zijn professionals en ervaringsdeskundigen. En dan ligt het er eigenlijk per persoon aan wat voor vragen diegene heeft. Onder andere zelfacceptatie, acceptatie door omgeving. Maar ook hele praktische dingen zoals het gedoe wat mensen hebben met de IND. Ja, dat je moet bewijzen dat je homoseksueel bent. Ja, er gebeurt zoveel, omdat we ook in die zin een hele brede doelgroep zien. Kijk, ik heb een ander soort achtergrond. Ik ben niet echt een vluchteling. Ik ben de tweede generatie hier. Dus ik heb ook bepaalde privileges die bijvoorbeeld mijn partner niet heeft. Hij is een vluchteling, dus hij heeft ook nog geen status. Dus dan heb je gewoon een heel ander leven. En dan moet je gewoon vechten voor je basale behoeftes. Dus ja, we zien zoveel verschillende soorten mensen. En iedereen komt dus weer met zijn of haar unieke verhaal. Ja. Ja. Je zei zelf dat je niet zo'n grote worsteling hebt gehad als het gaat over jouw relatie met Allah of jouw geloof. Omdat je net zei, ik ben zo geschapen. Kom je ook mensen tegen die daar wel juist heel erg mee worstelen? Met het zich kunnen verenigen met zeg maar, hoe ze zijn en hun geloof, wat ze van kinds af aan is aangeleerd. Ja, die kom ik zeker tegen. Dat zijn er heel veel. Tenminste heel veel, ja, die zijn er zeker. Tawfiq Dibi gaat het er natuurlijk straks ook over hebben. En dat heeft hij ook uitgebreid beschreven. Ja, alleen ik denk dat ik dan iemand ben die dat misschien niet zo goed begrijpt, omdat ik zelf niet zo in elkaar zit. Maar tegelijkertijd begrijp ik het ook wel. Dus ja, ik heb zeker heel veel jongens vooral gezien, maar ook meiden die daarmee worstelen. Wat zeg je ze dan? Lukt het jou om ze daarmee te helpen? Ja en nee. Kijk, ik denk ook, dingen gebeuren ook als de tijd ervoor is. Dus ja, je kan mensen iets willen leren, maar als de tijd er niet rijp voor is, dan gaan ze het toch niet leren. En tegelijkertijd zit die worsteling ook op heel veel gebieden, zeg maar. Het zit hem en in het homonationalisme, zeg maar, wat bijvoorbeeld... sommige witte mensen denken dat moslims homo's per se uitsluiten, terwijl ze dan onze geschiedenis niet kennen en geen idee hebben dat bijvoorbeeld in een land als Pakistan transgender super geaccepteerd zijn. En dat ik dus eigenlijk ook een van die mensen ben. Dus daar zit die worsteling. En die worsteling kan ook zitten in de eigen islamitische gemeenschap. Die worsteling kan zitten bij de tennisclub. Dus ja, natuurlijk helpen wij die mensen. Maar... ja, wat is helpen? En wie ben ik om iemand anders te helpen? Begrijp je? Dus maar zie je ook dat bijvoorbeeld mensen in het proces, en dat ze bij jullie zijn en dankzij ook jullie help meer zich blijer voelen, dat ze bijvoorbeeld ook het geloof verliezen? Ja, niet verliezen. Ja, wat het bijvoorbeeld over een bepaald land, maar er zijn wel meerdere, bijvoorbeeld islamitische landen, die homoseksualiteit tegenwoordig afkeuren. En mensen die daar vandaan komen, die hebben dan gewoon een andere relatie tot dat land dan ik, zeg maar. Dus dat... ja, ik weet niet of ik je vraag goed beantwoord. Nou, maar, ik was benieuwd. Heb je gezien dat mensen hun geloof verliesden? Nadat ze meer voelden dat ze meer geaccepteerd werden en konden zijn wie ze zouden willen zijn? Wij krijgen best wel veel mensen met een islamitische achtergrond. En ja, kijk, het geloof verliezen is voor mij te zwart-wit, zeg maar. Want je kan het geloof voor een deel... stel dat ik mezelf geen moslim meer zou noemen, dan zou ik alsnog een culturele moslim zijn. Mm-hmm. Dus dan in heel veel van de dingen die ik doe en in mijn gebruiken en in het begroeten van een ander, zitten toch weer een soort van islamitische dingen. Maar ja, de moslims zijn ook geen homogene groep. Dus dan kan je geen zwart-wit antwoord geven. Nee, ik begrijp het. Jij bent ervaringsdeskundige hier in Nederland met deze groep mensen, met hoe je zelf bent. Vind je dat in Nederland de homo-emancipatie af is? Nederland, ja. Oké. Nee, ik vind dat er in Nederland nog heel veel moet gebeuren. En vooral op het gebied van diversiteit. Want ik vind Nederlanders in het algemeen best wel hele bekrompen mensen. Dus ik zeg het heel voorzichtig. Leg eens uit. Nou ja, ik merk eigenlijk gewoon dat ze de superdiversiteit die wij met ons meebrengen niet aankunnen. Dus sommige mensen zijn natuurlijk super lief en vinden ons superleuk. Maar ze proberen ons ook vaak in een slachtofferrol te plaatsen. Ook mensen uit de Nederlandse gay scene? Oh ja, zeker. Mm-hmm. Oh ja, witte homo's kunnen soms nog erger zijn dan witte hetero's. Niet dat biculturelen dat niet kunnen zijn, want die kunnen ook net zo goed hele witte denkbeelden hebben. Kijk, ik zeg altijd, alles heeft met elkaar te maken. Dat ik hier bijvoorbeeld net pepernoten
aan het eten was met chocola, dat betekent dat zijn dingen, chocola is geproduceerd door mensen die dat zelf nooit proeven. Dus je werkt mee aan een bepaald systeem. En dat houdt je dus ook in stand, hoe pijnlijk dat ook is. Maar ik vind, als Nederlanders kunnen we nog heel veel leren. Wij geven ook voorlichtingen. En de antwoorden en reacties die wij krijgen van witte mensen, het is gewoon ongelooflijk. Het is bijna beschamend. Ook gisteren bij de gemeente Utrecht, dus een bijeenkomst georganiseerd door de gemeente, hadden ze een rondetafelgesprek over vluchtelingen. Nou, wij hadden vluchtelingen meegenomen uit onze groep. De gespreksleider wilde dat gesprek niet in het Engels doen, terwijl iedereen Engels sprak. Dus uiteindelijk heeft ze het toch gedaan omdat ik weer mijn mond open moest trekken. Ik had het eerst al vriendelijk gevraagd, maar ja, mevrouw wilde niet luisteren, helaas. Ja, maar again, dit ging niet om mij, hè. Dus het ging niet om mij. Ik denk dat ik best wel goed Nederlands spreek, maar ik had zoiets van de enige vluchteling. Dus diegene waar we het nu over hebben, die gaan we nu uitsluiten. Like, really, are you fucking kidding me? Dus, en dit is een van de voorbeelden, en ik kan zeg maar honderdduizenden voorbeelden noemen. Ja, ik moet zeggen, witte mensen kunnen nog heel veel leren. En natuurlijk ook islamitische mensen of ander soort mensen. Ik denk dat ik niet echt discrimineer, maar het is gewoon pijnlijk bij voorlichtingen die wij geven en op de manieren waarop wij worden ontmenselijk, ja, dat ze ons niet eens, dat ze niet naar ons willen luisteren. Als een wit persoon het uitlegt of die gebruikt precies dezelfde woorden als ik, dan is het opeens een heel goed, correct verhaal. En ik als ervaringsdeskundige en professional, die kan allerlei dingen uitleggen, maar mijn mening wordt vaak niet gewaardeerd of er worden allerlei argumenten gebruikt om die mening af te doen. Maar als een wit persoon iets over mij zegt of die heeft onderzoek gedaan naar mensen zoals mij, dan is die opeens de deskundige. Dan denk ik, sorry hoor, maar dit gaat over onze levens. But again, er zijn natuurlijk ook een hoop steeds meer witte sensitieve mensen. Ja, nu mag jij weer. Genoeg werk te doen. Dus we hebben nog even een vraag, begrijp ik, uit de zaal. Wat is jouw naam en wat is je vraag? Mijn vraag was eigenlijk over dat er geen Engels werd gesproken op het conferentie in Utrecht. Kan het misschien gedachte zijn van die vrouw van dat die vluchteling Nederlands heeft moeten leren en het zich daarom maar moeten aanpassen? Maar misschien dat een vluchteling nog niet lang genoeg in Nederland was, maar dat ze daar gewoon geen rekening mee hebben gehouden. Kijk, er zitten mee meerdere lagen. Ik begon al om tegen haar te zeggen van, dit is de enige vluchteling. Toen zei zij, ik kan dat niet zien aan de buitenkant. Maar ik kende de helft van de mensen daar. En de andere helft zag er gewoon heel erg wit uit. Ik kan er niks anders van maken. Ja. En het bleek dus ook de enige vluchteling te zijn. Ja. Ja? Fijn dat je het nog even hebt verduidelijkt. We kunnen het niet helaas helemaal overdoen. Met die mevrouw, want die is hier ook niet. Ja. Isette, volgens mij is er nog heel veel werk aan de winkel. Ik vind het ontzettend moedig en fijn dat je hier bent geweest. En dat je het hebt gered, het gevecht met de stoel ook net. En Isette is hier nog gewoon de hele avond. Dus als je hem later nog wat wil vragen, kan dat. Maar ik zou zeggen, een groot applaus. Dankjewel. Isette, super bedankt. Ja. En we gaan over naar onze Marian. Yes, ik heb naast mij Anne de Groot, waarnemend voorzitter van het COC. Anne, kun je even in 2 zinnen uitleggen, wat doet het COC? Het COC is de belangenorganisatie voor LHBTQI+. Oftewel iedereen die zich niet heteroseksueel voelt. En wij doen vooral heel veel praatgroepen, ontmoetingsgroepen en voorlichtingen. En jij gaat zo meteen een powercollege geven over je onderzoek. Uit de kast, uit de kerk, als ik me niet vergis. Toch? Ja, met een vraagteken. Met een vraagteken. Wat maakt dat jij zo betrokken bent bij dit onderwerp? Naast je waarnemend voorzitterschap natuurlijk. Het is zo anders dan dat ik ben. En dat intrigeert me. En dan wil ik er meer van weten. Want mag ik nog even vragen wat jouw geaardheid is? Dat is een moeilijke vraag. Maar ik heb alleen maar hetero-relaties gehad. Oké, nou, ik zou zeggen... Het powercollege van Anne, take it away. We gaan luisteren. Dankjewel. Ik ben dus Anne de Groot. Ik heb onderzoek gedaan naar homoseksualiteit in evangelische kringen... in opdracht van Toomba en COC Friesland. En om jullie te vertellen waar het over gaat... wil ik jullie graag meenemen in de beleving van deze doelgroep. Dus je mag je ogen dicht doen als je wil. We gaan terug naar je kindertijd. En stel je voor, je bent een klein meisje, klein jongetje... en je groeit op in een gezin met een vader en of moeder. En het is een heel warm gezin. Je hebt misschien wat broertjes en zusjes. En
naast de liefde voor elkaar staat in jullie gezin ook de liefde voor God en de liefde voor Jezus centraal. Alles gaat erover, de kinderboekjes zijn geschreven over God en over Jezus. Het is een heel vanzelfsprekend onderdeel van je leven. En naarmate je opgroeit, blijft het dat. En naast die boekjes ga je ook naar een christelijke school. En ga je ook naar de kerk met je gezin. En in die kerk, daar is het ook heel gezellig. In die kerk is het niet saai, er staat niet een priester op een kansel. Nee, in die kerk, daar heb je een kindergroep en dan ga je allemaal leuke spelletjes doen. En bij die spelletjes hoor je ook allemaal leuke dingen over God en over Jezus. En de liefde die je voor hun hebt en die zij voor jou hebben. Allemaal heel leuk en warm en gezellig. Je hebt heel veel vrienden in die kerk. Al je familie zit daar. Je hele leven speelt zich daar af. En naarmate je ouder wordt, blijf je in die kerk en ontwikkelt je leven zich. En hou je al die vrienden in die kerk. En dat wordt steeds groter vaak zelfs. Steeds meer vrienden zitten daar en je betrokkenheid wordt groter. En als je puber wordt, ga je bij pubergroepen en zitten al je pubervrienden ook in die kerk. En doe je steeds meer dingen met hun. En als je dan een jaar of 15 bent, dan mag je je laten dopen. En als je je doopt, dat is zoals we dat in de antropologie noemen, een rite de passage, dan hoor je er daadwerkelijk bij. Dan heb jij aan God verteld, laten zien van ik hoor erbij, ik hou van jou, ik kies voor jou. En Jezus, jij bent mijn voorbeeld. Maar rond diezelfde tijd, in het begin van je puberteit, zie je ook dat al je vrienden en al je vriendinnen vriendjes en vriendinnetjes krijgen. Die worden verliefd, die krijgen verkering. En dat is wel interessant. En dat wil jij natuurlijk ook. Maar je voelt dat jij niet verliefd wordt op iemand van het andere geslacht, maar van hetzelfde geslacht. Die vind je veel interessanter, die vind je veel leuker. Maar het enige wat je daarover hoort in je kerk, is dat het niet mag. Want God heeft Adam en Eva voor elkaar gemaakt. Man en vrouw, iedereen om je heen is hetero. Dat is het enige wat je kent en wat je ziet. Dus je weet dat het fout is, dus je doet het maar lekker niet. Je houdt het voor je, misschien kan je het nog veranderen, wie weet. Wie weet lukt dat gewoon. Dus dat probeer je, want je wil bij je kerk blijven horen, bij je vrienden, bij je familie. Want stel je voor dat je uit de kast komt. Dat je zegt dat je van meisjes houdt of van jongetjes als je een jongetje bent. Dan weet je dat er heel wat te gebeuren staat. Dus je probeert verkering te hebben, gewoon een hetero-relatie. Je probeert het, je doet het maar gewoon. Maar het lukt niet. En je merkt dat het gevoel wat jij hebt voor je vriendje of vriendinnetje toch wel wat anders is dan dat diegene voor jou heeft. En na jaren van ontkennen moet je toch erkennen dat het voor jou niet opgaat, het hetero-verhaal. En wat? Wat doe je dan? Want het verhaal wat je vaak hoort, is dat als je uit de kast komt, dat je dan niet meer bij de kerk kan horen. Kiezen tussen je geloof en je liefde. Kiezen tussen alles wat je kent en alles wat je altijd hebt gekend en de liefde. Voor een romantische liefde, met een vriendinnetje of met een vriendje als je een jongen bent. En dat is een heel moeilijke keuze. Als het een keuze is. Want vandaag gaan we ook praten met mensen die keuze hebben moeten maken, die in deze situatie hebben gezeten. Want dit is wat ik nu heb verteld, de rode draad in heel veel verhalen die ik heb gehoord tijdens mijn onderzoek. En vandaag zijn 2 mensen uitgenodigd die dit hebben meegemaakt en die ieder een ander pad hebben gekozen. Dankjewel. Juist, dank je Anne. Nu de directeur van het COC die er onderzoek naar heeft gedaan op de site van het COC en ook op de site van Toomba. Daar is het in opdracht van Toomba is ook het onderzoek uitgevoerd, is dat onderzoek te vinden. Voor we zo meteen gaan verder praten, wil ik jullie eerst gaan voorstellen aan onze artiest. Het is de mooiste stem van Groningen, Friesland en Drenthe bij elkaar, vind ik. En jullie vast ook, als jullie hem gehoord hebben. Laat jullie heel luid horen voor Bobby Shoko. Hallo.
girl. One time lucky, the other one not so. And one thing I learned through the years, the bigger the smile, the richer the tears. Mi enamoré de dos chicas, una vez afortunado, el otro no tan. Una cosa que aprendí a través de los años, cuanto más grande es la sonrisa, más ricas son las lágrimas. Wauw. Nou, had ik te veel gezegd? Ik dacht het niet, hè? Hey Bobby, ik heb helemaal kippenvel hier. Bobby, kippenvel hoor. En ga, kijk hier. Geweldig, ik vond het machtig mooi. En het leuke is, hij zingt zometeen nog een keer. Ja. U mag dan bloemen gooien, onderbroeken, alles. We gaan verder praten met 2 gasten. En dan weet de regie het ook even. Ik heb besloten om maar even hier te blijven staan. Want we hebben 2 tegelijk. En als ik op dat tussen zit, moeten ze achterom kijken. En dan zien ze jullie weer niet goed. Femke en Robert-Jan, kom er alsjeblieft bij. Applausje. Oh, ja. Neem allebei even plaats. Pak een microfoon. Femke van Hettema en Robert-Jan Nijland Beltman. Ja. Ja, niet van adel, maar gewoon gelukkig getrouwd. Gelukkig getrouwd. Ja. En Femke van Hettema. Hoi Femke, welkom. Opgegroeid in Jouren. Ja.
En in de Bethelkerk in Drachten. Ja. Heeft iedereen vast wel eens van gehoord. Een van de evangelische kerken waar ook het onderzoek van Anne was, die daar net over vertelde. En Robert-Jan, als je het goed vindt, ga ik eerst even met Femke praten. Maar breek gerust in als je denkt dat het helemaal ontspoort, het gesprek. Zal ik doen. En ook Het is als een je- baptistengemeente, dus ik breek alvast in. Ah. Bethel is een baptistengemeente. Ja, goed. Nou, wellicht horen ze wel bij de evangelische stroming. Als je het zo zou kunnen doen. Maar laten we geen discussie beginnen over welke of wat kerk. Maar Femke, zoals gezegd, je bent opgegroeid in de Bethelkerk in Drachten. Een vrije baptistengemeente. Een beetje een kerk zoals u die misschien wel kent van de televisie, hoe in Amerika kerken zijn. Groot. Toen de tijd was het waarschijnlijk onder leiding van de heer Bottomblij als predikant. Misschien ook wel bekend. We kunnen het al vast wel verklappen, jij bent lesbisch. Yes. Ja. En wanneer kwam jij eigenlijk voor het eerst uit de kast? Toen ik het voor mezelf voor het eerst door begon te krijgen, toen vond ik dat heel moeilijk. Omdat ik zowel direct als indirect toch wel om me heen had meegekregen dat een andere geaardheid dan hetero was eigenlijk niet van God. Dus toen ik het Op voor welke mezelf, leeftijd hebben we het dan over? eigenlijk vanaf kinds af aan. Dan krijg je wel mee dat als er iets over homoseksualiteit of toen het homohuwelijk werd gelegaliseerd en dat kwam op het nieuws en dat je dan je ouders hoort reageren op het nieuws, dan krijg je al mee van, oh, dat is eigenlijk iets heel slechts. En, of iets heel vies ook, vooral dat. Het was toch wel een beetje een soort van, het was heel pervers of zo. En ik was toen nog niet eens echt helemaal aan het puberen. En toen ik daar begon te puberen en verliefd werd, en ik werd verliefd op een meisje, toen voelde dat al heel erg verkeerd. En voor mij voelde het alsof er iets mis was. En toen ik daarmee dat vertelde aan mijn moeder die had het al wel een beetje door. In het begin wilde zij heel lief zijn eigenlijk. En dat was ze ook. Ze wilde het ook eigenlijk heel graag accepteren, want ze wilde mij niet afwijzen. Maar in onze kerk was het toch wel een heel erg normaal om te zeggen van je bent in eerste instantie ben je christen. En daarna ben je moeder. En dat was ook precies hetgene wat mijn vader tegen mijn moeder zei. En toen... Betekent dat hij eigenlijk zei, ja, die moederlijke bekommering dat je haar niet wil afwijzen, dat is tweede plek. Eerst moet je het woord van God volgen. Ja, dus eigenlijk, dat was ook weer zo'n traditionele structuur van de man is dan het hoofd van het gezin. Dat was bij ons ook echt wel zo. Dus toen mijn vader eigenlijk ingreep en eigenlijk mijn moeder corrigeerde van je reageert vanuit je moedergevoelens, maar je moet reageren als christen. Dus er werd heel erg, de emotie werd ontkend. En er werd gereageerd van we moeten daar voor God bij raadplegen of de kerk bij raadplegen of het pastoraat. En hebben ze dat toen ook gedaan? Ja. Dus toen wisten heel veel mensen het opeens? Nee, dat werd heel stilgehouden. Daar ging ik over in gesprek met een jeugdpastoraal medewerker of eigenlijk een jeugdspreker die daar regelmatig op het podium stond. En wat zegt hij dan tegen je? Wat hij als eerste zei is dat homo's en lesbiennes bestaan eigenlijk niet. Eigenlijk was iedereen hetero. Het is een leugen van de Satan dat mensen denken dat ze anders geaard zijn dan dat. Dat is wat hij mij vertelde. En wat doet dat met je als je 13, 14 bent en dat wordt tegen je gezegd? Ik was een tiener, ik was in ontwikkeling en ik was nog lang niet kind af. Dus dan ben je nog heel erg gewend dat je je laat leiden door volwassenen. En dat volwassenen hun wijsheid op jou overdragen. Dus dat neem je aan als waar. En bovendien mijn gevoel zei ook dat het niet kon. Dat het slecht was of dat er iets mis mee was. Dus toen een volwassene zei van ja, maar je bent niet lesbisch. Je bent gewoon hetero. God heeft jou zo gemaakt. En we gaan jou vrij bidden. Toen dacht ik alleen van ja, dat wil ik, want ik wil dit niet. En wat is vrijbidden? Er werd met mij gebeden, echt met hand op het hoofd. En, door één iemand of meerdere mensen? Nee, dat was alleen met die jeugdspreker. Normaal doen ze dat ook wel eens bij grotere groepen. Maar dit ging toch wel heel stilletjes, 1 op 1 ging dat verder. En dus er werd gebeden over... voor bevrijding en voor genezing ook. En niet per se genezing van de homoseksualiteit. Maar er werd gebeden voor genezing van het gemis wat ik zou hebben. En waardoor ik... een soort handicap, zeg maar.
Ja, er werd wel een soort ouderwetse verklaring ook gegeven van jouw moeder zal wel heel dominant zijn en je vader is misschien wel heel erg afwezig. En ik dacht van, nou ja, klopt wel, mijn vader is wel heel vaak aan het werk en mijn moeder die beslist eigenlijk over alles. Dus ik dacht van, ja, maar dat klopt. Dus dan word je lesbisch, ja. Ja, en er werd ook een verband gezocht van, ik werd ook gepest. Ja. En dat was voornamelijk dat een groep jongens en dat zou daar ook mee verband hebben. Ja, het kan van alles zijn behalve dat het zo was. Ja, precies. Ja. Er was een emotionele verklaring wel voor. En dan, als dat het ook niet was, dan was het ook nog wel eens een demonische invloed. Want het zou Satans doel zijn om mij in twijfel te brengen over mijn relatie met God. Ja. En mijn vertrouwen in God te schaden. Als dan iemand zo die hand oplegt en gaat bidden en dat soort dingen zegt, dat heb je allemaal gehoord en je bent zo jong. Ja. Is dat een indrukwekkend moment? Ja. Ja, heel erg. Ja, ik zat... ik ben sowieso... ik vind dit ook heel spannend, deze setting. Maar ik was toen 13 jaar en ik was echt gewoon bang. Ja. En ik zat echt te trillen. En, maar hebben we het over gewoon, het is een beetje eng... of hebben we het gewoon echt existentiële angst bijna? Ja, nee, het zat er wel daar ergens tussenin. Want ik was wel bang en tegelijkertijd wilde ik daar ook heel graag van af. Dus ik had echt zoiets van, alsjeblieft ga met me bidden, want ik wil dit niet. En ik wil gewoon zijn zoals het hoort. En toen, daarna, hoe was het? Het gebed was erbij, amen was gezegd, je kon weer op de fiets naar huis en toen? Er gingen nog wel wat meer gesprekken overheen. En we hebben er ook vaker over gebeden. En ik had er ook wat twijfels over. En ik had ook de neiging wel om wat rebellerende houding aan te nemen. Of kritische vragen te gaan stellen. En daar werd gelijk ook op gereageerd van... je bent je aan het rebelleren hiertegen. En dat is eigenlijk geen goed teken. Want je vertrouwt niet op God. En als jij niet vertrouwt op God... dan kan Jezus nooit in je hart komen. En dan blijft de Satan zijn voet tussen de deur zetten. Dus eigenlijk werd mij ook opgedragen... dat ik mocht niet twijfelen. Ik mocht niet mezelf afvragen... kan God mij wel genezen? En hoe ging dat in de praktijk? Je wordt 14, 15, 16, 17. Je bent in die kerk. Ja. Zijn er op een gegeven moment... wisten meer mensen het op een gegeven moment van jou? Niemand. Nee. De hele tijd niet dat jij in de Bethelkerk bent geweest... heeft niemand het geweten? Nee, alleen die persoon die ik in vertrouwen heb genomen. Ja, want ik schaamde me er enorm voor. Want ik wilde helemaal niet dat mensen dat over mij konden denken. Sowieso was seksualiteit al best wel iets schaamtevols. En zo heb ik dat ook ervaren. Het praten over seksualiteit, ook een beetje de purity culture. Maagd blijven tot je huwelijk. Dus seks was eigenlijk best wel iets vies. En als je dan ook nog eens hebt over homoseksualiteit... nou, dan ben je helemaal pervers. Ja. Dus ik wilde dat niemand het eigenlijk over mij wist. Heb je ooit gedacht... hé, maar die is volgens mij ook gay? Of die... Ja. En dan? Ja. Sowieso, de meeste mensen die kennen de Bethelkerk, denk ik ook wel. En die weten, het is echt een hele grote kerk. Er zitten echt duizenden leden zitten er. En dan denk je, ik vroeg mezelf echt af, waar zijn die mensen dan? Zijn ze hier wel of zijn ze allemaal weggegaan? Of ik dacht dat ik de enige was. Maar wat ik niet wist, is dat er nog veel meer mensen waren, net als ik... die daar niet over durfden te praten en die dat voor zichzelf hielden. En eigenlijk maar bleven bidden voor... genezing, voor een heteroseksueel, makkelijk, normaal bestaan, geaccepteerd, sociaal geaccepteerd. Dus ik wist niet dat er veel meer mensen waren die daar... maar dat wisten mensen bijvoorbeeld, dat zou dus best kunnen, dat de leiding van de kerk dat eigenlijk allemaal wel wist van heel veel mensen. Ja, zeker. Ongetwijfeld. En die hebben nooit gedacht, die zetten we bij elkaar, dat is herkenning, dat moeten ze van elkaar weten. Nee. Ja, je bent toch een keer uit de kast gekomen weer. Ja. Daarna, zeg maar. Ja. Wat is daar gebeurd? Ik heb eerst 10 jaar in de kast gezeten. En ik heb mezelf ook echt wijs gemaakt van... ik ben niet lesbisch. En toen ik op een gegeven moment dacht van... ik vind nog steeds vrouwen wel leuk... of ik kan nog steeds wel vlinders ervaren... als een meisje bijvoorbeeld met mij flirt. Maar toen dacht ik wel altijd van... ik mag daar niet aan toegeven. En ik was heel goed getraind om dat weg te bidden en weg te stoppen. Dus ik parkeerde dat als verleiding. Maar wanneer kwam het eruit? Ik begrijp dat je zo ook geconditioneerd was, maar waar lukte dat parkeren niet meer? Ik had na 10 jaar mezelf eigenlijk dat opleggen
had ik steeds meer en meer twijfels bij het geloof. En ik had ook steeds meer en meer twijfels bij de Bethelkerk. En er gebeurden ook best wel veel dingen binnen de Bethelkerk waarin er eigenlijk gewoon misbruik werd gemaakt van dingen die ik kon doen voor hun als fotograaf. En daar... Want dat deed je daar ook al, net als je nu van beroep fotograaf bent, maak je daar foto's. Ja. Heeft zeg maar met jouw volgende keer uit de kast komen, is dat ook de breuk met het geloof geweest gelijk? Langzamerhand wel. Want toen ik iets kritischer durfde te kijken naar de kerk, durfde ik voor het eerst, en dat ging heel gestaag, iets kritischer te kijken naar het geloof zoals ik dat heb meegekregen. En pas toen ik kritischer durfde te denken, kon ik dichter bij mijn gevoel komen. En wat voor mij echt een doorbraak was, is dat ik mijn huidige partner, ze is ook hier aanwezig. Ja, steek je hand eens op, huidige partner. Ja, hoi. Toen ik 7 jaar geleden Joni leerde kennen, toen was ik in 1 keer zo spontaan, zo heftig verliefd, dat ik me realiseerde van, ik heb geprobeerd om verliefd te worden op jongens. En ik heb verkerings gehad ook. Maar dit had ik nog nooit gevoeld. Nu pas wist ik van, ja, maar zo voelt verliefd. En toen kon ik er niet meer onderuit. En toen dacht ik van, ja, die 10 jaar geleden dat ik dacht van, dat we die fase hadden weggebeden, was eigenlijk pas het begin van een heteroseksuele fase, van ontkenning. Ja. En toen Joan dat gevoel bij mij wakker maakte, toen moest ik echt mijn eigen gevoel gaan onderzoeken. En toen ik mijn gevoel ging onderzoeken, ging ik ook mijn geloof onderzoeken. En uiteindelijk dacht ik van, ik moet mezelf ontkleden van alle indoctrinatie. En na een paar jaar is er bij mij, van mijn geloof, daar niks meer van overgebleven. Nee. Gaan we zo nog verder over. Ja. Naast je zit Robert-Jan. Robert-Jan, wat is jouw vak? Ik ben jeugdwerker in een kerk. Kijk, en we mogen het wel verklappen, je bent homoseksueel, want je bent getrouwd met een man. Ja. Dat verraadt het meestal wel een beetje. Ja. En interessant genoeg, want jij bent bij welk kerkgenootschap jeugdwerker? Ik werk in een protestantse kerk. Ja, en wat is jouw moedergemeente waar je bent opgegroeid? En ik ben niet opgegroeid in de kerk. Nee. Ik ben pas later tot geloof gekomen, maar bij een evangelische kerk. Bij een evangelische kerk. Vergelijkbaar zeg maar een beetje. Ja. Het zijn de verschillende details, heb ik net al duidelijk gezegd. En je hebt stage gelopen in de Bethelkerk. Ook. Herken je iets van Femke haar verhaal? Heel erg. Wat verhaal? Nou, mijn verhaal is dus wel anders. Omdat ik was al uit de kast op mijn 16e en op mijn 18e kwam ik tot geloof. Dus ik kwam het andersom gedaan. Als homo binnen. En ik had ook al een vrij losbandig leven geleefd, zoals ze dat zeggen. En toen ik in de kerk kwam, er was gewoon in een periode dat ik eigenlijk depressief was. En toen kwam ik bij een groep mensen die allemaal zeiden, het is fijn dat je hier bent, wat goed dat je hier bent. Wij vinden je waardevol, God vindt je waardevol. En voor mij is dat het startpunt van geloof geweest. Ik wilde bij die groep mensen horen. En ik heb toen heel erg aangenomen wat die mensen zeiden als waarheid. En dat ging dus over homoseksualiteit, zoals Femke dat beschrijft. Dat je of hetero moet worden door te bidden. Ik ken toevallig de spreker met wie Femke in gesprek ging. En die is wel echt extreem hierin. Mm-hmm. Over wie hebben we het dan? Ik ga geen namen noemen. Als die kijkt, wil ik graag een keer koffie met hem doen. Ik heb hem uitgenodigd. Oh! Nou, jongens, speel de biemens. Geen reactie gekregen. Maar wat herken je van haar verhaal in de battle toen je daar stage liep? Nou, sterker nog, toen ik daar stage ging lopen, moest ik dus al uit de kast komen om te zeggen, ik ben homo en ik wil je stage lopen. En toen moest ik dus al toegeven dat ik niet een relatie wilde of van plan was hetero te worden. En sterker nog, ik heb zelfs een jongen begeleid, zoals Femke begeleid is, die homoseksuele gevoelens had, om met hem daarover te spreken en hem daar af te helpen. Goh. Ja. Wat vind je daar wat vind je daar achteraf van, als je op terugkijkt? Nou, toevallig een jaar geleden nam hij contact met mij op. En toen... het gaat heel goed met hem. En hij is... ik weet niet of hij echt uit de kast is, maar hij is wel... hij accepteert zijn eigen gevoelens. En het was echt een totaal andere jongen.
veel meer open. Hij ging altijd een beetje gebukt, stille jongen. En nu, het was echt... Maar goed, zelfs dus, als je al uit de kast was en je had het losbandig leven al gehad, en dat was je identiteit, je was dus homo tot geloof gekomen, heb je nog iemand begeleid om te kijken om eraf te helpen. Ja. Is er ook iets van schaamte achteraf? Ik weet niet of ik het schaamte zou noemen. Ik zou het nooit weer zo doen. Nee. Maar ja, dat is mijn proces geweest. Ja. En gelukkig is het met hem ook goed gekomen. Kijk, dat scheelt me. Femke zei dat dus haar consequentie was het volledig accepteren van hoe ik ben, mijn identiteit, hoe ik ben, betekende voor mij een afscheid van het geloof. Jij bent nog wel gelovig. Ja. Wat is er bij jou anders dan bij Femke? Want volgens haar zegt ze het eigenlijk wat jij bij jou niet kan. Je kan niet die twee identiteiten bij je dragen. Nou, als ik dit verhaal van Femke hoor, denk ik dat het bij mij anders was dat er mensen waren die het voor mij opgenomen hebben in de kerk. Ik leerde mijn huidige man kennen en ik had dus echt... Een Fries, mogen we even bij een zeggen. Fries. Ja. Een echte. Dus driedubbel belast en gay en christelijk en Fries. Ja. Jongens, dat is cabaret, hè? Ik had dus echt gedacht, ik ga nooit trouwen. Vond ik heel zwaar, vond ik heel moeilijk. En dat stond altijd tussen mij en God in. En toen leerde ik hem kennen. En in de eerste instantie was ik helemaal niet van plan om verliefd te worden. Dat gebeurde wel. En toen dacht ik, laat ik tijdelijk een relatie stiekem hebben. Om toch te ervaren hoe dat is. Want God ziet dat niet als het stiekem is? God ziet het wel, maar de kerk niet. Dat is een groot verschil. En toen ik dat deed, ik ben een hele grote flap uit. Dus ik had natuurlijk mijn vrienden in de kerk dat al wel een beetje verteld. Nou, die waren heel enthousiast en die stonden er heel erg open voor. En ik raakte echt verliefd. En de worsteling die ik altijd had gehad tussen mij en God. Want God die wou dat ik hetero was. En God, waarom doet u dat mij aan? En wat een zware last. En christenen zeggen dan, iedereen moet zijn kruis dragen. Maar ik vond mijn kruis toch wel iets zwaarder dan die van anderen. Ja, die heb ik ook wel vaak gehoord. Ja. Ja. Het is iedereen heeft wel wat en jij hebt dit. Ja. Ja, dit is jouw uitdaging en iedereen heeft ook zonde. Het werd vooral in die context ook geplaatst. Dat iedereen die heeft zo zijn uitdaging of lust om zich tegen te moeten verzetten. Ja. En er werd ook wel eens gewoon de vergelijking getrokken met moord of overspel of pedoseksualiteit. Dat dat ik zou van ook wel dit of dat willen doen en dat is zonde en daar moet ik me ook tegen bewaren. Zo werd het vergeleken. Bedankt voor deze aanvulling. We waren op het punt van het huwelijksaanzoek. Ja, nou daar waren we er niet. Dus op het moment dat ik die relatie was aangegaan, toen merkte ik, die last die ik altijd tegenover God heb ervaren, of dat wat altijd tussen mij en God instond, dat viel weg. En daardoor werd, wat ze in evangelische kringen noemen, mijn relatie met God ineens veel hechter en beter. Terwijl ik dus een relatie had met een man. En daar ben ik dus... ik had nooit verwacht dat hij mij leuk genoeg zou vinden om bij te blijven. Dat bleek wel zo te zijn. En toen dacht ik ook wel, shit, dan moet ik het aan de kerk gaan vertellen. Dus dat heb ik gedaan. En toen... brak de hel los, is het niet helemaal, maar... toen waren ze iets minder enthousiast. Nou, er kwamen een beetje twee teams in de kerk. Team gay en team nee. Ja, dat. En veel van de werknemers in de kerk, dus de leiders, er waren een aantal echt op tegen. Maar een goede vriendin van mij was de jeugdwerker in de kerk. En die is echt te hoog en laag gaan springen. En die heeft gezegd, hij blijft gewoon zijn taken doen. Ja. Dus dat heb ik nog een tijdje gedaan. Totdat uiteindelijk ik helemaal niks meer mocht doen. En toen heeft een goede vriendin van mij, een hetero vriendin, die ook theoloog is en supergoed kan zingen. Dus die kon zeg maar alles. Alle talent van de wereld, dat heeft zij. Was ook nog blond? Wat? Was ook nog blond? Nee. Oh, gelukkig maar. En zij werd dus altijd overal voor gevraagd. En zij heeft het standpunt ingenomen, als een homo het niet mag doen, doe ik het ook niet. Wauw. En dat is mijn steun geweest om uiteindelijk bij de kerk te blijven. Ja. Ja, je had die support achter je staan. Ja. Maar Femke, kan je je voorstellen dat hij blij is in zijn geloof en blij is met zijn identiteit, dat hij het wel kan combineren? Omdat het voor jou, jij zegt, het valt eigenlijk niet te combineren. Ja, ik snap het en ik vind het ook mooi dat dat ook zo kan. En ik hoop ook echt
dat we in de toekomst er naartoe gaan groeien, dat het niet zo hoeft te zijn dat je in een spagaat wordt gezet. Dat je het gevoel hebt dat je moet kiezen tussen het een of het ander. Dat vind ik pas echt een toppunt van emancipatie van de LHBTIQ-community binnen de christelijke gemeenschap. Maar daar zijn we nog niet. En wat ik ook heb gemerkt, is ook binnen de battle, is dat wanneer je een sociaal vangnet hebt van de juiste mensen, en ook eigenlijk mensen met invloed, dan word je heel anders opgevangen. En dan krijg je veel meer steun. En ik dus had die jouw steun aanzien niet. was misschien niet hoog genoeg? Nee. Nee, ik was niet per se iemand die op het podium stond of een bekend gezicht was. Ik viel een klein beetje in de grijze massa van de 4000 leden die de kerk had. En wat ik merkte is dat ongeveer 2 jaar later kwamen er ook 2 jongens uit de kast die gewoon los van elkaar, en die waren allebei zanger. Dus die waren een bekend gezicht en die hadden ook veel bekende gezichten als vrienden. Toen hun uit de kast kwamen, was er toch wel een beetje wat meer reuring daarover. En omdat daar meer ophef over was, waren er ook veel meer mensen die gedwongen om daarover na te denken en een partij te kiezen. En wat ik heb gezien is dat die jongens beter zijn opgevangen en veiliger zijn gesteld. Als dat met jou was gebeurd, was je dan misschien nog gelovig geweest? Ik denk dat als ik een mogelijkheid had gezien dat ik niet uit elkaar word getrokken tussen 2 werelden, dan had het misschien wel heel anders gelopen. Ik wil ook zeggen dat die 2 jongens, die ken ik toevallig. En 1 daarvan is nog gelovig en de ander volgens mij echt niet. Nee. Dus dat kan allebei de kanten ook opgaan als je wel opgevangen wordt. Nu vraag ik me af, want je ziet dat er wordt in Nederland actie gevoerd. Er wordt er gezegd, we moeten mensen uit het Midden-Oosten die homoseksueel zijn, moeten hier kunnen blijven, moeten niet teruggestuurd worden, et cetera. Maar als ik nu hoor dat gewoon op 30 kilometer van hier bij kinderen van 13 de hand wordt opgelegd, wordt verteld dat ze misschien van demonische krachten zijn bezeten, dat er Satan is die dit wil, dat ze dit zelf niet willen, dat het niet zo zou moeten zijn. Kan je je voorstellen, ik denk van, daar schrik ik van, dat ik me eigenlijk afvraag, zou dat eigenlijk wel moeten mogen kunnen? Dat mensen dat achter gesloten deuren aan kinderen wijsmaken met kinderen doen. Femke? Nou, natuurlijk moet dat niet kunnen. En toen ik uit de kast kwam, toen schrok ik er heel erg van dat mijn verhaal zo onbekend was. Ik woon nu in IJmuiden en daar leeft het geloof een stuk minder of anders. En hier is toch, heeft de battle, iedereen kent de battle, gaat erheen of kent wel iemand die erheen gaat. Dus toen ik mijn coming-out verhaal vertelde daar binnen IJmuiden en binnen LHBT-gemeenschap, stonden mensen echt versteld te kijken van, gebeurt dat hier? Dat gebeurt toch in Amerika? Maar mensen die stonden echt met hun oren te klappen van ik wist niet eens dat gebeurde hier in Nederland. Robert-Jan, vind jij dat een kerk zo zou moeten kunnen opereren, zeker met gevoelige jonge mensen die nog minderjarig zijn? Dat vind ik echt een gewetensvraag. Nou, fijn dat ik hem gesteld heb dan. Nee, ik vind op dit gebied echt dat niet kan. Dit is heel kwalijk. Maar hoe kan je dat voorkomen? Verbieden, controle? Ja, dat maakt het heel ingewikkeld. Ik geloof er wel echt heilig in dat de mensen die dit zeggen, dat met de beste bedoelingen doen. Dus dit is echt een sterke overtuiging van mensen. En met wetgeving of met dreiging of met... dat is nog meer Satan waarschijnlijk die dan probeert. Dat gaat hun alleen maar versterken van wij zijn het goede aan het doen en de Satan is ons aan het tegenwerken. Wat zou dan iets zijn? Uiteindelijk dat is aanval. Dat is dan aanval. Ja, alles wordt dan aanval genoemd, uiteindelijk Jezus komt snel het... terug. Ja. Maar wat zou dan... Of moeten we het gewoon accepteren dat dit gebeurt? Nou, dat ook niet. Maar er zijn gelukkig organisaties als Toema. Dus ik hoop dat die daar enigszins mee bezig zijn. Die zijn daar volgens mij een beetje mee bezig. Maar dit is een heel ingewikkelde doelgroep. Ik weet, er is een landelijke organisatie, de LKP heet dat, de Landelijke Koepelorganisatie, nog iets. Die krijgt subsidie om dit in mooie orthodoxe kerken aan te pakken. En dat zijn mensen die dus en uit de kerk komen en dus verstand hebben hoe ga je die dialoog aan. En dan nog wordt het vaak, zijn ze niet welkom.
Dus nee, het mag niet, maar het zijn mensen met de beste bedoelingen. Hè? Ja. En dat Mogen moeten we ook niet wegnemen. mogen mensen die dit nu hebben gezien op de stream, mogen jullie eventueel online op Facebook opzoeken om een bericht te sturen, om nog wat te vragen of om... Ja. Nou, dat mag. Dus, dames en heren, ik vind het fantastisch, zo'n open verhaal over twee heel intieme dingen. Femke en Robert-Jan, hartelijk bedankt. Blijf nog even zitten. We gaan naar Marianne. Yes, ik heb Nina en Bente naast me staan van de Homonologen. Jullie gaan zo meteen een verhaallijn spelen uit een van jullie performances. Normaal hoorde ik dat dat het meerdere verhaallijnen zijn. Jullie gaan nu eentje doen. Ja. Hoe komen jullie voorstellingen tot stand? Wij zijn van Live Your Story. Dat is een theatergezelschap die uit basis van interviews theatervoorstellingen maakt over racisme en seksuele diversiteit. Dus het is gebaseerd op echte mensen? Ja, klopt. En wij hebben dus 6 verhaallijnen gemaakt voor jongeren. Dus het zijn 6 jonge tieners die allemaal dingen meemaken rondom liefde. En wij gaan er nu eentje voor jullie doen. En is dit in het hele land te zien of hoe kunnen we dit zien? Ja, we zijn over het hele land te zien, maar we hebben nu in Friesland een speciale Friese cast. We hebben zelfs iemand hier represent. Ja. En er is een première, dus mocht je het nou leuk vinden op je school hier in Friesland om ook ons te zien, met een Friese cast, met zelfs bepaalde scènes volledig in het Fries, dan kan dat. We hebben het 16 november om 5 uur in OSG Zevenwolde in Grauw. Ja, dan kun je komen kijken. Nou, hartstikke leuk. Nog een laatste dingetje. We spelen deze voorstelling dus normaal in een klaslokaal. Ja. Op middelbare scholen, door de klas heen. Ja. En het zijn dus normaal 6 verhalen. Voor tieners. Ja. Voor tieners, ja. Nou, ik zou zeggen, take it away. Oké. Ja, want Julia, een beetje zoals Jacco net al aan het doen was. Ik denk dat wij hier allemaal wel zouden willen weten of jij ook op... Ben jij een pot... Nee, wacht. Val jij op... nou, goed, wat bedoel ik? Je snapt wel wat ik bedoel, toch? Vrouwen. Wil je weten of ik lesbisch ben? Ja. Zeg dat dan. Oké, ja, sorry. Nou, de allereerste keer dat ik een meisje leuk vond, was ik denk ik een jaar of 8. Ja, zoiets. En ik ging logeren bij Mira. Ik weet het nog heel goed. En die had zo'n hele leuke beertjespyjama aan. Echt heel schattig. En ja, we waren aan het spelen en we speelden vadertje en moedertje. Jij bent even moedertje. Oh, ja. Oké. Wilt u nog thee, vadertje? Nee, doe mij maar koffie, moedertje. Oh, ja. En we dansten door de kamer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. En ik speelde vadertje en dat voelde zo goed. En ja, een paar... Heb je vriendjes gehad? Nee. Ik bedoel, heb je gedaan alsof je hetero was? Of hoe heb je dat? Nou ja, iedereen vroeg wel de hele tijd van... vind je al een jongen leuk? En ben je al verliefd? En vind je die niet leuk? En dan zei ik altijd maar van... nee joh, ik heb een vakantievriendje in Frankrijk. Wat vet! Ik hou ook van Franse jongens. Franse jongens zijn echt super sexy, hè? Franse mannen hebben echt een soort van hele mooie egale huid. Ja, ze houden van baguetten. Daar hou ik ook van. Croissantjes. Hou ik ook van. Ja, ik vind Franse jongens echt heel sexy. Ja. Heb je een foto? Laat zien dan. Foto. Dit is hem. Nou, dan liet ik dus maar een foto van mijn broer zien. Oh, en, dat lijkt wel een beetje op jou. maar even later werd ik dus echt verliefd op een meisje. En dat was op wintersport. Ze had een snowboard. Oh, ja. Oh my god. Oh, ze is zo mooi. Frisse lucht. Oh. Oké, normaal doen. Ik ga het heel normaal doen. Wat moet ik nou zo? Hey. Hoi. Wat doe jij hier? Wat? Wat bedoel je? Jij voelt dit toch ook? Wat? Val je niet op meisjes? Nee. Hoezo? Nou, daar gelooft ze dus helemaal niks van. En ik heb mijn hand nooit zo. Oh. Je hebt zeker zo. alleen maar met jongens gedate. Dus stel je voor, wij zouden samen over straat hand in hand lopen. Hoe zou je dan mijn hand
Over straat lopen. Oh, ja? Hoe hou jij en dan- hoe zouden hou je jullie dat zo dan... of zo? Ja, Zo? jullie twee, hoe zouden Ik jullie heb samen hand in hand altijd lopen? achter. En hoe zouden jullie hand in hand lopen? Zo? En hoe zouden Ja, jullie dit vind ik twee ook hand in hand fijner. lopen? Maar dit Probeer is even niet zo. allemaal. Hoe zou jij hand in hand Nee? over straat Zo, lopen? oké. Ja, probeer het maar even. Ben jij een Doen voor jullie of dat? ben je een achter? Hoe houden jullie je hand Ben jij vast? een voor of ben jij een achter? Even ja, kijken. boven, hè? Ja, ik vind dus achter. Ben jij een Het voor voelt of zo- een achter? Ja, meneer, Zo? jij moet ook proberen. Hoe doe Ja, jij dat? ben jij een voor of een achter? Probeer maar even. Zo, Ja. hè? Ja. Ja. En jullie Ja, twee alleen zijn maar jullie een met voor jongens of een gedate? achter? Ah ja, dat is het En- denk en ik. jullie want twee, ik zijn wil jullie een ook voor iets of een zo. achter? Ja, heel gek. Ja? En met wie ben je hier? Oh, met mijn ouders. Met je ouders? Oh ja? Ja, oké. Ja. Ja. En jij? Nee, ik ben met mijn vriendinnen hier. Oh, vet cool. Ja. Ja. Ik mag misschien volgend jaar een keer kamperen met vriendinnen, maar dit jaar mocht het nog niet, want ik moet, ja, mijn broertje die is nog heel klein en vindt het dan helemaal niet leuk, weet je wel, om alleen met mijn ouders te gaan. Maar ja, die wil dus nu de hele tijd rummy cuppen en daar heb ik dan helemaal geen zin in, want dan denk ik, ja, goh, ik wil ook een spelletje spelen met Risk of zo, maar dat kan die wel weer niet tegen zijn verlies. En dan waren we dus gisteren ook, moeten we dan de hele tijd beginnen op de babypiste, want ja, die jongen die kan nog niet zo goed en ik wil dan heel graag van een spannendere, maar ja, dat wil hij dan niet, maar dan moet hij dan weer. Maar ja, toen ging ik dus voor het eerst alleen in dat liftje en dat vond ik toch best wel lastig, dus ik ben ervan uitgevallen en ja, dat ging ook niet zo goed en toen, ja, dat ziet er echt zo klunzig uit, nou, dan moet hij er dan nog maar eens in te komen. Ja. En ik ga ook heel veel praten als ik heel zenuwachtig ben, dus dat is Goh, heel, ja. ja, sorry. Nou, maakt allemaal niet uit. Nee, Nou, ja? ik ben ook wel eens een beetje onhandig. Oh. Soort van. Ja, wel ja. Ja? Ik was vandaag, ik liep over de sneeuw zo en ik had mijn snowboard bij me. Oh. En toen viel die uit mijn handen. Ik trap erop, komt zo recht in mijn gezicht. Oh, ja, ik zie Ja, het hier. ja. Ah, ja. Oh, ik raak je aan, ja. Julia! Dat is mijn moeder. Oh, dat is mijn moeder. Dat is mijn moeder. Nou, toen heb ik het maar gelijk verteld. Mam, ik ben verliefd op een meisje. Oh, nou, je vader en ik, we houden van je. We staan 100% achter je. Ja, en we zullen je nooit verstoten. Maar weet wel dat God je weer beter kan maken, hè, meisje? God kan jou weer herstellen. Ja, God kan jou weer hetero maken. Nou, vanaf toen is er ontzettend veel gebeden. Door mijn vader, door mijn moeder, door de dominee, door de jeugdleider, maar vooral door mij. Mijn knieën waren helemaal versleten van het bidden, maar hoeveel ik ook ging bidden, hoe graag ik het ook wilde, er veranderde helemaal niets. Dus toen ging ik naar de leider van de kerk. Kunt u mij alstublieft helpen? Bidden en smeken is niet genoeg, Julia. Praat er niet meer over. Denk aan jongens. Probeer een relatie met een jongen aan te gaan. Waarom loopt u nu weg? Waarom vraagt u niets aan mij? Waarom neemt u mij niet in bescherming? Waarom neemt niemand mij in bescherming? Waarom vraagt niemand mij hoe dit voor mij is? Hoe dit voor mij voelt? En dat ik dit misschien wel helemaal niet wil? Waarom vraagt niemand dat eens? Ik geloof dat God van mij houdt zoals ik ben. Hij heeft me toch gemaakt? Als ik dit voel, dan moet dat toch een vorm van liefde zijn? Dan is dat toch geen duivelswerk? Love is the message. En toen besloot ik dat ik mijn relatie met God zelf in de hand heb. En dat ik dat zelf ging uitzoeken. En dat ik eigenlijk best wel iets wil met een meisje. En nu ga ik af en toe naar de Roze Kerkdienst in Amsterdam. Tell them love is the message. Iedereen, and the klappen! message is love. Halleluja! Love is the message and the message is love. Amen! From the streets to the mountains and the heavens above. The heavens. Tell everybody
what you're dreaming of. Tell them love is the message and the message is love. Ja, geweldig. 1 scène uit de Homonologen. En ja, applaus nogmaals. Dank, dames. Overal door Nederland nog te zien. En binnenkort dus in Grauw op OSG Zevenwolde. Laten we weer even tot rust komen. Na al dat gepraat met mijn nieuwe held. En jullie nieuwe held hoop ik ook. Ik krijg weer kippenvel. Jullie wellicht ook. Hier is weer Bobby Sjoko. Applaus. How I'm still trying. Baby, you're my rock, you're my diamond. I just know you in one way. Baby, you so heavy, so rocky. Hey, do you still feel me? Cause you know I do so heavily. So, babe, this is your love song. I'm selling, I'm pouring my soul out. Hey, babe, you can't put me down now. I'm a dog, baby, I'm so heavy. So, babe, this is your love song. No, you heavily. Heavy. Rocky. Geef niet. Bobby Sjoko. Bobby, Dankjewel. breng alsjeblieft snel wat uit en kom snel weer terug. Geweldig. Bedankt. Dames en heren, onthoud het. U heeft hem hier voor het eerst gezien, Bobby Sjoko. Iemand zei hij klinkt als Bruce Springsteen. Ik hoorde Neil Diamond. Ik hoorde gewoon een fantastische stem. Nu doen we even iets ik doe even een stapje terug, heb ik al gedaan, want ik sta al een stapje lager. Ik wil graag onze volgende gasten aankondigen die met elkaar een gesprek gaan voeren. Het zijn Botte Jellema en Tofik Dibi. Laat jullie horen. Heren, neem lekker plaats. Ligt voor jullie beiden een microfoon. Tofik, heel veel mensen kennen jou, dus ik ga even nog Botte introduceren. Botte Jellema en ik begonnen ooit tegelijkertijd bij Omroep Friesland. Ik ben nog steeds erbij. Met hem is het goed gekomen. Hij is inmiddels naar grote hoogte gestegen. Werkt voor Radio 1. 1 Vandaag gewerkt. Laatst een prijs gewonnen voor de beste podcast van Nederland. Klopt dat? Ja, zoiets, ja. Ja, dus even een applausje. Dankjewel.
Ja, hoe heet de podcast? Mijn podcastserie heet De Eeuw van de Amateur. Kijk, nou, allemaal opzoeken gelijk op iTunes of waar dan maar ook. Spotify staat die ook op. Hè? Ja, zeker. Ja, en Botte is naast journalist, radiomaker, podcastmaker. Schrijf jij bijvoorbeeld op jouw eigen site bottejellema.nl veel over zaken die met homoseksualiteit, homo-emancipatie en dergelijke te maken hebben. Taufik Dibi, ex-parlementariër, auteur van het boek Gin. Ik was zeer verrast, want er zijn veel parlementariërs die een boekje schrijven, natuurlijk, nadat ze dat zijn geweest. Maar het was een ontzettend goed boek. Wie heeft het allemaal gelezen? Het boek Gin van Taufik. Nou, er is nog wat te winnen. Allemaal naar de boekwinkel. Hij is vast al wat goedkoper dan dat hij eerder kostte, want hij is al een tijdje uit. Nou, zoals je waarschijnlijk de meeste mensen weten, eigenlijk met het boek ook uit de kast gekomen, jouw verhaal verteld. Heren, het is aan jullie. Als er vragen zijn, laat het dan weten. Dan kan Marianne of ik bij jullie komen. Heren. Ja, Taufik, ik wilde eigenlijk even beginnen met het verhaal van Femke, wat we net hebben gehoord. Wat vond je ervan? Herken je daar wat van? Ja, het is wel grappig, want het zit nog steeds in mijn hoofd al de hele tijd sinds ze klaar was. Ik herken bijna alles. Het is bizar hoe extreem veel het lijkt op mijn eigen verhaal. En hoe fijn het ook is om dat dan te horen. Omdat soms denk je wel eens van, oh, ben ik de enige die zo gebrainwashed was dat ik me zo liet gek maken door, zeg maar, mijn gemeenschap of met je omgeving. En dan is het ergens toch fijn dat er nog andere mensen waren die net zo gek waren als ik, zeg maar. Maar ik herkende echt alles bijna. Ja. Dat is bizar. Ja. Gewoon want we komen voor een deel uit hetzelfde land, we zijn allebei hier geboren, maar we komen voor een deel ook uit een andere cultuur. En toch is het is zo universeel dit. Het is walgelijk, zeg maar, dat het zo is. Ja, haar verhaal is het christelijke verhaal. In jouw geval is het islamitische verhaal. We komen er zo nog wel eventjes op. Wat was nou specifiek wat je aan haar verhaal, waarvan je dacht, dit is echt exact hetzelfde? Nou, dat je echt je best gaat doen en alles gaat doen wat je maar kan tot het uiterste om te voldoen aan wat je denkt dat je ouders en het geloof en God wil, zeg maar. Yeah. Dat vond ik heel herkenbaar. En ook, ik bedoel, kinderen doen heel vaak dingen die niet mogen. Maar in dit geval, zij noemden het volgens mij vies en pervers. En bij mij was het was onrein en het was tegennatuurlijk. Het waren hele andere woorden die ze gebruikten bij homoseksualiteit dan die ze gebruikten bij andere, zeg maar, zondes of andere dingen die niet mogen. Dit was van een andere level. Yeah. En dat herken ik ook heel erg. Dat iedereen deed wel iets fout, maar als je dit had, dan was het echt fout, zeg maar. Nou heet jouw boek Gin. En daar herkende ik ook iets uit haar verhaal namelijk in. Kun je even uitleggen, wat is een gin? Nou ja, een gin het zijn eigenlijk twee dingen. In de Koran is de gin beschreven, want volgens de Koran heeft God 3 wezens geschapen. De mens, de engelen en de djinns. En die zijn dan uit rookloos vuur geschapen. Dus dat is voor een deel religieus. Rookloos vuur. Ja. Okay, yeah. En voor een ander deel zijn er gewoon heel veel sprookjes over djinns. Yeah. Dat is meer mythologie, zeg maar. En ik ben nog steeds, maar ik ben altijd een soort van extreem fan geweest van sprookjes. Dus van alle sprookjes, westers en ook dus uit het Midden-Oosten. Dus ik vroeg constant al vanaf heel jongs af aan, wat zijn djinns? Hoe herken je djinns? Waar manifesteren ze zich? En het verhaal is dus dat djinns bezit kunnen nemen van mensen. Ik weet niet of mensen de film Exorcist kennen. Vast wel, dat is een van mijn favoriete horrorfilms. Maar daar wordt dus een meisje bezeten door een kwade geest. En Femke had het ook al over een demonische, zeg maar, beïnvloeding. Yeah. Die doet dus iets met je wat tegennatuurlijk is. Daardoor ga je andere dingen doen. Dus bijvoorbeeld in Marokko, als iemand eigenlijk bij de GGZ terecht moet, omdat hij, weet ik veel, Gilles de la Tourette heeft of een of andere afwijking. Mm-hmm. In Marokko zeggen ze, die is bewoond. Meskoen. Door een djinn. Dus ik dacht, ik heb deze gedachte, daar zit er gewoon een djinn in mij. Welke gedachte bedoel je? Nou, dat ik bij jongens een bepaald gevoel had. En andere jongens in mijn omgeving, of het nou hier in Nederland was, ik ben opgegroeid in Vlissingen, in Zeeland, ook best wel christelijk. En ik zat op een katholieke basisschool, heel christelijk. Ik was gewoon anders dan de andere jongens. Mm-hmm. Zowel dan de Marokkaanse jongens, die waren er niet heel veel, maar dan ook dan de witte jongens. Ik was totaal anders. Dus dan ga je gewoon denken van, er moet iets
zijn waardoor ik dit kan verklaren. En ik dacht, dat is een djinn. Ja. Want ik geloofde ook in heksen en ik geloofde ook in tovenaars en ik geloofde ook in kabouters. Die zocht ik ook overal. Dus die djinns waren heel logisch, zeg maar, in mijn belevingswereld. Ja. Nou had je het al over de Exorcist. Heb je geprobeerd om die djinn uit te drijven? Ja, dat heb ik geprobeerd. Mijn oom, in Marokko, als iemand dus bezeten is door een djinn, dan zijn er rituelen waarmee je die eruit kan halen. En ik heb een oom die dat dus doet voor mensen. Ik ben er wel eens bij geweest, onder andere voor mijn nicht. Die viel wel eens flauw. En dan krijg je een Koranvers en dan heb je allemaal takjes en steentjes. Die worden dan aangestoken met kool. En dan komt er rook uit en je moet in dat rook gaan staan. En als je dan in dat rook gaat staan en je hebt die Koranvers dicht bij je... Dus ik had ze dan of in je broekzak of in je hand of in je borstzak of wat dan ook. Dan gaat het weg. Dus ik heb dat in mijn eentje nagedaan. Oh, ja. Ja, nee, dat staat ook in het boek, dus dat wist ik ook eigenlijk wel. Toen ik heel jong was, overigens. Maar het is ook wel leuk, want dan beschrijf je hoe je naar een grot gaat. Maar je bent dan jong, hè, als je dat doet. Ja, ik denk dat ik toen 13 was, 12, 13, zoiets. Ja. En dan ga je naar een grot en dan maak je dat vuurtje dan inderdaad. En dan, daar spring je wat overheen, geloof ik. Ja, ik stond er gewoon boven. Dus je zet het in een soort van kommetje. En de grot, voor alle duidelijkheid, waar mijn tantes en mijn oma wonen, daar heb je een grote... mensen gooien hun afval buiten daar. Op een grote hoop in een soort van afgelegen gebied. En dan heb je allemaal... grotten en ingangen en gaten en hoekjes en dingetjes waar het donker is. Waar schorpioenen leven en allemaal gekke insecten. En daar ben ik dus heen gegaan. Er staat een kleine tovik van 13 jaar... Ja, zeker weten. Over een vuurtje heen te springen in de hoop dat hij het kwijtraakt. Ja, en daar poepen mensen dus ook, voor alle duidelijkheid. Ja, dat stond niet in je boek. Nee, dat stond niet in mijn boek. Maar dus je zit tussen allerlei drollen en allerlei insecten. Nou, harde drollen, zeg maar. En ik zeg het, want... Sorry. Oh mijn god. Ik zeg het, want zo schrijf je het in het boek ook steeds op. Het. En dan staat het in cursief. Ik wil even een stap maken, want het is er niet uit je gegaan en je komt het weer tegen op het moment dat je naar New York reist. Ja. Dat beschrijf je ook. Ja. Kan je vertellen wat daar gebeurt? Wat was een beetje de aanleiding naar die reis? Je zat net in de Tweede Kamer, geloof ik. Nee. Dit was voordat ik in de Tweede Kamer kwam. Ja. En toen mijn broer werd profvoetballer bij AZ. En dus die had gewoon geld. Ja. En ik dacht, oké, dit is mijn kans. Ik moet gewoon weg hier. Ik wist niet wat ik wilde gaan studeren. Ik was klaar met de middelbare school. Je noemt het geld eventjes omdat hij kon soort van voorzien voor de... Hij kon me gewoon een beetje helpen. Ja. Want jullie hadden een alleenstaande moeder. Ja. Dus hij kon een beetje voor het gezin verzorgen. Precies. Dus we waren best wel lagere klasse voor die tijd. En daarna ging het gewoon best wel goed financieel. En dat zorgde voor heel veel nieuwe kansen voor iedereen. En in mijn geval dacht ik was degene die altijd op school goed deed. De rest die wilde voetballen, dus die konden allemaal andere dingen gaan doen. Ik dacht, oké, ik ga gewoon wat geld sparen. Ik ga hem wat geld vragen. Ik weet nog niet wat ik wil gaan studeren. Ik ga naar New York, want daar gebeurt het. Ja, wat gebeurde daar? Nou ja, gewoon alle muziek die ik luisterde, of het nou hiphop was of R&B, of alle films die ik keek, weet je, waar ik fan van was, die werden daar opgenomen. Dus ik voelde me heel erg close tot die stad. Maar je zocht er ook iets anders op? Ja, ik wist ook gewoon dat daar het zeg maar was. Vrijer was. Yeah. Dus ik ging daarheen en ik ging daar voor het eerst uit. En toen ging ik dus natuurlijk naar een plek waar homo's waren. En dan ook nog specifiek biculturele homo's. Dus in de clubs waar ik heen ging, waren meer Latino en Afrikaans-Amerikaans. En heb ik voor het eerst met die jongen gezoend. En dat was een traumatische ervaring bijna, omdat terwijl ik aan het zoenen was, dacht ik van, oké, God gaat nu een bliksemschicht naar beneden loslaten en ik ben weg. En ik voelde me daarna ook heel vies, zeg maar. Dus ik had heel vaak in die tijd, dat als ik iets met een jongen deed, want daarna ging ik wel vaker iets met jongens doen, dan de dag erna voelde ik me heel goor. Dat ik dacht van, oh mijn God, hoe heb ik dit kunnen doen? Dit kan niet, dit is vies, En daarna kwam het gevoel weer terug en dan wilde ik het toch weer, zeg maar. Maar anyway, dus doordat ik dat dus had ervaren in New York, toen ik eenmaal terug, want het geld was op een gegeven moment op. En toen ik weer terug was in Nederland en ik ging weer studeren, dat gevoel was gewoon, omdat ik had gezien dat het kon en dat mensen dus vrij leefden en ook mensen die op mij leken. Want ik had natuurlijk in Nederland ook wel voorbeelden. Ik kende Jos Brink, ik kende Paul de Leeuw in die tijd, ik kende Elton John. Ja, ik ben oldschool, ik ben van de jaren 80, ik ben van 80. Dus, maar daar leek ik niet op. Dus ik kon me niet helemaal met hun identificeren. En in New York zag ik jongens die echt op mij leken en meisjes.
Ja. Dus toen ik eenmaal terug was in Nederland, dat gevoel was steeds sterker. Dus ook al dacht ik van, het mag niet en het kan niet en niemand mag het weten. Ik ging wel op zoek en thank God, het internet was er toen. Mm-hmm. Dus ik kon gewoon gaan chatten en mensen ontmoeten via internet. Ja. En dat werd een soort van nieuwe ingang in die wereld. En een soort tweede leven, een soort dubbelleven. Ja. En dat is ook niet altijd even makkelijk gegaan. Daar heb je echt hele lelijke dingen meegemaakt. Wil je daar iets over vertellen? Nou ja, wat ik daarover wil vertellen is dat ik ging op zoek naar jongens als ik, dus biculturele jongens, die vaak ook in de kast zaten. Daardoor dacht ik van, het is veilig. Ik had altijd het gevoel, als ik iets doe met iemand die al uit de kast is, die kan me gaan outen. Dus ik was altijd bezig met, het moet iemand zijn die precies weet hoe het is. En het rare was, ja, dat is heel raar, dan was ik dus aan het chatten met iemand en dan ging ik naar diegene toe. Maar als ik daar eenmaal was, wilde ik eigenlijk geen seks. Ik wilde eigenlijk gewoon praten. En dat was niet altijd iets wat die andere leuk vond. Zeker niet nadat ik in de chat diegene helemaal had opgegaald, zeg maar. Dus was een soort van, hoe bedoel je? Je komt hierheen en ineens wil je alleen maar praten. Hoe werkt dus? Waar ben je mee bezig, jongeman? En dat leverde soms hele rare, gekke situaties op. Ja. Je noemt het gekke situaties, maar ik noem het misschien zelfs wel gevaarlijke situaties. Ja, het waren gevaarlijke situaties, ja. Kun je vertellen wat er is gebeurd? Ja, nou ja, ik bedoel... Gewoon van alles, van misbruik tot geweld tot aan alles. Ik bedoel, je lacht er een beetje overheen, maar dat is natuurlijk best wel erg. Ja, het is erg, maar het is ook wat ik denk ik achteraf... Ik bedoel, ik beschrijf dat ook in het boek, dat ik dat bewust opzocht. Ik bedoel, nou, ik geef een voorbeeld van... Ik kwam dus op een gegeven moment bij een jongen... en die bleek dus niet alleen thuis te zijn, maar die bleek met een andere jongen thuis te zijn. Het was een Marokkaanse jongen en een Turkse jongen. Die woonden bij mij, niet ver van mij in de buurt, in Amsterdam-West. En ik kwam daar aan en zij waren dus... ik had toen nog nooit kook gezien. Ik heb inmiddels wel kook gezien, maar in die tijd had ik nog geen kook gezien. En ze waren dus aan het snuiven en ik dacht echt van, oh mijn god, wat is dit? En ik kwam daar binnen en ze zaten dus klaar, met weinig kleren aan. En, en toen ging ik zitten en toen dacht ik van, ik wil dit helemaal niet, maar hoe ga ik dit doen? En het was heel duidelijk dat deze jongens gewoon van plan waren om iets te gaan doen. En toen zei ik van, nou, ik ga weg. En een van die jongens, die werd toen zo boos en agressief die schrok ook. Want die dacht van, waarom gaat het zo? En hij was denk ik doorgesnoven. Dus die probeerde me vanaf de balkon, zeg maar van de balkon af. Nou, eerst probeerde hij me te bedreigen met, ik gooi je van de balkon af. En daarna leek het alsof hij dat wilde doen. En die andere jongen, die hield dat tegen. En, die hing over de rand, als ik het boek goed gelezen heb. En wat ik me daar heel goed aan kan herinneren... Ik ben hem overigens daarna nog tegengekomen met een vrouw en een kind. Dus wat ik me heel goed kan herinneren is dat ik dat dus... Ik wilde dat, zeg maar. Ik denk dus dat ik wilde een soort van het op de spits drijven... omdat ik gewoon geen uitweg meer zag. Ik wist gewoon niet hoe ik dit moest doen. Dus ik merkte dus... Het gevoel werd steeds sterker. Dus dan, in het begin had ik een date 1 keer in een maand. Daarna werd het 1 keer in een week. Daarna binnen een week wilde ik gewoon... Dus het gevoel om iets met dit... Dat werd gewoon zo dominant. En ook... dan was er een negatieve ervaring geweest. En dan dacht ik van... Want ik heb meerdere negatieve ervaringen. Ik heb lang niet alles in het boek geschreven. En meestal daarna stopte ik een hele lange tijd. Maar ook daarna op een gegeven moment dacht ik gewoon van... Scheid, ik ga het gewoon nog een keer doen. In de hoop bijna dat het soort van echt fout zou gaan. Ik weet ook nog dat toen het moment op het balkon... Dat ik echt dacht van gooi me er maar vanaf. Kan me echt geen reet schelen. Omdat ik gewoon niet wist meer hoe ik eruit moest komen. Dan was het voorbij. Ja, ik dacht gewoon van dan was het voorbij... of dan weet iedereen dat er iets is gebeurd... en dan moeten ze wel iets doen of zo. Ik dacht ook van... Want voor alle duidelijkheid, iedereen kon het altijd wel aan mij zien, weet je. Ik bedoel, toen ik uit de kast kwam, toen deed iedereen heel leuk. Weet je, het was een soort van grap overal in de media, maar ook op Twitter. En weet ik veel waar van, oh, wat leuk voor die jongen dat hij er eindelijk achter is gekomen, weet je. Of van de. Maar dat wist ik dus al. En toch dacht ik van, maar niemand vraagt er ooit iets over. Niemand wil er ooit iets. Dus het was een soort van, iedereen wist het, maar toch was het een soort van geheim van, hoe werkt dat dan? Waarom doen mensen dat dan? Weet je, dus ook in de Kamer. In de Tweede Kamer, de enige die me ooit heeft gevraagd of ik homo was Femke. Was Femke Halsema. De anderen waren alleen maar aan het roddelen erover en alleen maar aan het praten erover. En heel vaak hoorde ik ze er ook over praten als ik ergens in een kamerrestaurant of langs in de wandelgangen liep. Dan hoorde ik ze ook wel eens over mij praten, zeg maar, over mijn geaardheid. Dus het was gewoon zo'n moment dat ik dacht van, laat het maar over zijn. Ja, ik vind het heel heftig als je het zo zegt. Je hebt het natuurlijk in het boek ook opgeschreven.
Ik wil even een stap maken. Je hebt het boek geschreven om... dat was je coming out, Ja. in feite. Mhm. Samen met een artikel in de Volkskrant, toen ter tijd, 2015 hebben we het over. Ja. Maar daarna werd het ook heel interessant. Want toen ineens was jij uit de kast gekomen, moslim, Mhm. met een bekend hoofd. Want je hebt in de Tweede Kamer gezeten, Mhm. ben op televisie geweest, al die dingen meer. Hoe is dat daarna gegaan? Ik bedoel, het werd een hele reeks met interviews, je wilt overal. En daarna, de camera's zijn dan uit. Ja. En dan moet jij door Amsterdam-West lopen. Ja. Nou, dat zijn twee dingen. De grootste gedeelte, want ik heb nu veel te veel drama met jullie gedeeld, is dat het fantastisch was. Nog steeds. Ik bedoel, ik heb de tijd van mijn leven. Ik kan me niet eens meer ik kan niet bevatten hoe ik toen was. Dus dat idee nu van hoe die hele balkonmoment, ik begrijp gewoon niet eens meer dat ik die persoon ben geweest. Ja. Dus het feit dat ik nu tussen mijn soort mensen, want dit is ook mijn gemeenschap, zeg maar, gewoon kan doen wat ik wil en kan lachen en kan, dat is gewoon een heerlijk gevoel. Soms bijna euforisch. Voor een ander deel, ik bedoel, ik word herkend. Is dat echt zo? Want ja. Je hebt in Trouw in 2016 heb je gezegd, ik ben nog nooit bedreigd. Die teller staat nog steeds op 0? Nee, maar wat ik bedoelde daarmee is, ik ben nooit met de dood bedreigd zoals dat wel eens gebeurde toen ik in de kamer zat. Dus een doodsbedreiging of dat iemand... dus ik zit hier zo en er komt iemand, een groepje gekken komen op mij af omdat ze weten dat ik hier zit en ze willen me iets aandoen. Dat is nooit meer gebeurd. Maar ik bedoel, ik word uitgescholden. Mensen gooien wel eens dingen of mensen spugen of wat dan ook. Dingen? Ja, gewoon bier of een steen een keer. Ik bedoel, mensen die... Gewoon een steen? Nou ja, gewoon een steen. Oké, wacht. Laat ik dit goed... Want ik wil niet dat het een soort van... Dit is deel van mijn leven, ja. Dus het deel van mijn leven is dat als ik woon in een gemengde wijk in Amsterdam, waar ook veel mensen wonen die mij constant herkennen en die bepaald idee hebben bij homoseksualiteit en het mij kwalijk nemen dat ik uit de kast ben gekomen. Ja. Of gewoon een hekel hebben aan homo's, of gewoon stoer willen doen voor hun vrienden. Het is nooit een eenling. Het is altijd, als ik word uitgescholden, als iemand iets gooit, als iemand me iets wil aandoen of wil slaan of wat dan ook, is het altijd een groepje. Het woord wat je nu niet noemt, is het woord geloof. Hoe bedoel je? Of dat ze gelovig zijn, bedoel je? Ja. Niet altijd. Niet altijd. Nee, maar... Oké. Ben je zelf nog? Zou je zelf nog zeggen, ik ben een gelovige moslim? Ja. En zeker. ga je naar de moskee, ga je bidden, ga je vasten tijdens de Ramadan? Ja, ik vast altijd tijdens de Ramadan. Ik ga niet naar de moskee, maar dat heeft er ook mee te maken dat ik niet... omdat ik dan heel vaak dan denk, we hebben het er ook wel eens over gehad van... Ik wil niet dat ik daar kom en dat iemand dan denkt van... oh, is die hier ook? Dan wil ik hier niet meer komen. Snap je wat ik bedoel? Dus ik hou dan heel erg rekening met de andere mensen die er zijn. En hoe heb jij het tussen jou en Allah geregeld? Ik heb nooit een issue met Allah gehad. Allah heeft nooit een steen gegooid. Het zijn altijd moslims geweest met wie ik een issue heb gehad. Ja, ik bedoel, was jouw leven... dat is echt zo. Bedankt. Mijn conflict is altijd met gelovigen geweest en nooit met het geloof. Ik heb heel veel rust en steun en troost uit het geloof gehaald. Ik bedoel, als ik moest praten met iemand na zo'n gekke moment, dan sprak ik met iemand daarboven. En iedereen heeft daar een ander naampje voor. Zeg maar, in mijn geval is het dan Allah. Ik haal daar heel veel, zeg maar... Daar komt heel veel vandaan, zeg maar, bij mij. Maar één vraag dan nog tenslotte. Ja. Was jouw leven niet gewoon veel makkelijker geweest zonder dat geloof? Nee, want als ik een Femkes verhaal hoor, maar ook als ik kijk... Ik bedoel, op online word ik bijna alleen maar uitgescholden door witte heteroseksuele mannen. Just keeping it real. Op straat zijn het bijna altijd Marokkaanse jongens. Ik ben er altijd heel open en eerlijk over. Ik schaam daar ook totaal niet voor. Online zijn het bijna altijd witte mannen. Had dit maar een kleur, homohaat. Had het maar een geloof. Als het zo was, dan was het voor heel veel homo's in de wereld een stuk moeilijker. In de sportwereld, in de politiek, in de korpsbal. Ik bedoel, toen ik net uit de kast ben gekomen, een van de eerste plekken waar ik heen was gegaan, was de Trut. Dat is zeg maar een plek waar je ook geen telefoontje mag, omdat ze heel veel privacy willen. En superleuke plek met heel veel geschiedenis en heel veel, hebben heel veel betekend, denk ik. En een van de eerste jongens die me toen aansprak nadat ik uit de kast kwam, was een
korpsbal, zeg maar. Een korpsbal. Ja, die dus vertelde hoe moeilijk het was om in zijn wereldje uit de kast te komen. Dus ik weet te veel en ik heb te veel mensen ontmoet om te denken dat dit een probleem is van gelovigen. Zeker. In bepaalde culturen en religies is dit nog een heel groot ding. En bij anderen is het wat minder groot, zeg maar. Maar het heeft geen kleur, het heeft geen geloof, het heeft geen cultuur, het heeft geen geslacht. Het heeft zelfs geen geaardheid. Weet je hoeveel homo's haten? Maar goed, als ze zich te extravagant gedragen. Botte en Tovik, hartelijk bedankt voor dit gesprek. Okay. Applaus. Blijf nog gerust even zitten, heren. Nee, blijf nog maar even zitten. Ja, het is best wel gezellig. Ja, nu is de kans voor we gaan afsluiten. Als iemand nog een vraag heeft voor Tovik, kan dat nu. Kijk. En dat is dan ook gelijk de laatste vraag. Dan had je er maar eerder bij moeten zijn. Ja, ik hou zelf de microfoon vast. Ja. Wie ben je? Wat is je vraag? Ik ben Johan Magree en ik had wel een vraagje ook inderdaad over de moslimgemeenschap. Ik hoor vaak wel eens in het nieuws dat de moslimjongeren, ik geef zelf ook les, dat die wat meer radicaliseren, dat die meer aan de strikte regels van de islam gaan, eerder dan andersom, dat het wat losser wordt. Mijn eerste vraag, klopt dat? En als dat zo is, zie je daar ook een probleem voor de homo-acceptatie bij die groep? Ja, in mijn beleving klopt dat niet. Voor een deel is een deel die geloviger wordt en meer houvast zoekt bij het geloof. Dat is al best lang gaande. Sinds 9/11 denk ik dat je een groep ziet. Meer meisjes die een hoofddoek gaan dragen. Meer jongeren die eigenlijk niet heel streng in de leer waren en die zich heel erg gaan verdiepen in het geloof en misschien ook richting het strengere deel van het geloof. Maar ik zie juist heel veel moslims die heel individueel aan het geloven zijn. Dus die uitgaan, die bijvoorbeeld meedoen aan de Ramadan, maar ook drinken. Of die bidden, maar ook homo zijn. En als ik kijk naar de reacties op straat, want ik heb het nu over de negatieve reacties. De positieve reacties van moslims zijn veel meer. Ik onthoud veel meer de negatieve reacties, omdat die vaak heel onveilig zijn. Maar als ik als ik het aantal reacties zou moeten verdelen in percentages en dan afga gewoon op Amsterdam, dan zou ik zeggen dat 70 is heel positief. Ja, dus ik zie wel een deel radicaliseren, maar dat is echt een heel klein deel. Ik zie een veel groter deel die lid wordt van de middenklasse, die wel burgerlijk is. Zeg maar CDA-moslims. Die zijn er wel helaas best wel veel. Ja, jongens, helaas. Uiteindelijk worden we allemaal CDA. Goed, dat is een hele mooie voor het eind vanavond. Als er nog vragen zijn, spreek ze zelf even aan. Volgende week zijn we er weer. Als je wilt, beginnen we dan al om 5:00. Dan is er een grote craftsmarkt daar. Dat betekent allemaal vakmensen die fantastische dingen doen met hun handen. Om 8:00 zijn we dan ook weer. Hebben fantastische gasten. Kijk even op onze events. Like ook even Iepen Up op Facebook, zo meteen voor je naar huis gaat. Publiek bedankt, gasten bedankt, muziek bedankt, Bobby Shoko. Tot volgende week. Oortjan, bye bye.